Het damesvoetbal zit in de lift de laatste tijd. Sportief jong gaat het bij de vrouwen van Sportclub Jereveen nog net zo goed. De 2 jaar dat de eredivisie van dames nog bestaat, eindigen Sportclub Jereveen in onderaan. Voetballen liep het net zo min, maar het scoren vermogen liet er weens geen oer. Nee, klopt. Vorig jaar hadden we daar wel wat moeite mee inderdaad. En ja, ik denk dat we dit seizoen nieuwe jeugdige talenten erbij hebben gekregen die denk ik dat bij ons wel gaan brengen. En ja, ik denk dat dat dit seizoen wel beter gaat worden. Gevaar zit er altijd in dat als je vaak verliezen, het enthousiasme waarom rent en de aardigheid in het spultje verlengt. Ja, tuurlijk houdt Lond voetbal. Ja, tuurlijk. Het is een leuk spelletje. En vorig seizoen we hebben gewoon zo'n leuke groep dat het daardoor wel dat je daardoor het gewoon moed erin houdt. En ja, ik denk dit seizoen ja, ik denk dat het alleen maar mooi gaat worden. Voor dit seizoen had trainer Rick Mulder de beschikking gekregen over jonge onvallende talenten. In het vrouwelijk voetbal is er geen transfermerk, maar worden speelsters om clubs te wezen. Ze hebben eigenlijk aan het eind van het seizoen altijd een overleg met alle BVO's, dus alle 5, 6 clubs. En dan zitten ze bij elkaar om te kijken wat voor speelsters ze naar een bepaald team kunnen schuiven waar het team beter van wordt. Nou, in dit geval zijn er dus vanuit Amsterdam, waar een academie zit, zijn er een 4-tal speelsters deze kant op gekomen. Dat niet één team bovenaan staat en de rest erachteraan hobbelt, maar dat het wel gelijkwaardige tegenstand is, en, zodat ze ook allemaal beter worden. En dat is een goede ontwikkeling, denk ik. Vraag is, nou jong de competitie begint, wist dit het al van Sportclub Jereveen? Dat vind ik wel lastig, omdat ik nu zelf ook nieuw ben natuurlijk. En we in de voorbereiding, ja, begin juli hebben we tegen AZ gespeeld, maar daarna eigenlijk niet meer. Ja, ik denk dat we er heel goed op staan en we zijn allemaal fit. En ja, er komen goede speelsters weer terug met blessures, dus dat gaat er mooi uitzien, denk ik. Jong is op Squaterwoud de eerste wedstrijd tegen FC Utrecht.